Sì, den articolo 87 te para bonkla ku e voorzitter te vernietig is stembiljetten. Wanneer ku is uitslag sali, dus vaststelling die uitslag die resultaat is, in wanneer ku wordt decidi over die toelating der gekozenen ding staat. Kemen statenleden dan erbij. Dan gaan ze een geloofsbrief aan de hoormentaat, dus dan de kort bisa toelating die ng gekozenheid wordt acceptado in staten. E voorzitter not in nieuw other choice. Kung kima nang say later bisa, esa pasa na 2009, ela pasa na 2013, ela pasa na 2017, y na 2021 ang landong kaso bi abay pa ang ordemaatregel, geweest dingen ordemaatregel abisa noting pakiko no vernietig na. A decidi di waarde toch, dus de voorzitter het tempo die electorale raad, a decidi di waarde toch, waarde e caso binilanti den kort geding, e juez abisa den kort geding, absolutamente kuno, no ting motivo pa abay hertelling pa sob, e vooral no hertelling di van onwaarde stembiljetten na sob, so zei dat e caso, nakera pano sa habri e urna na ibay wak tour e boto ng invalido. Questo bisogno è se associate dinge urna, paso dinge urna e anoche te habritore onwaarde moestra die lande checkers na bisogno het geldig of not geldig, het valido of not. E se associate denang, no dat die motivo algum of dat die irregularidad, ku e voorzitter mister bij over na habri taas ng die urna ng ibay ng reconteo. Dus juez abisa say duidelijk, ila bisa tambe. No mistra waarde caso que mistra vernietig na manera leite bisa.